Wietse Harm had zijn wekelijkse eten en drinken van de voedselbank ophellen. Hij mag op vreed zijn perenhoeren op dit plak lissen voor zijn bezitten onder de voedselbank. Nou, ik ben sowieso ik ben man van vrijheid. Als ik in huis zit, dan komen de munnen op jou. Dat ken ik net. Ik bedoel, nou hoe met de zin en ik heb de rond om me heen. Nou ja, en ik heb op een gegeven moment zelf hier verprutst. Ik werkte wel. Maar ja, het is toch misgegaan en kwam ik op mijn zielboot terug. Zo, lading ballen. Hoe kan het als je uit het werk rekken bent? Nou ja, behoorlijke stress en burn-out spullen en gewoon eigenlijk een blackout. Ik weet net, ik weet zelfs een tijd volle te herinneren van die tijd, zeg maar, dat gebeurd is. Dus ja, daar kan ik net zo vol over vertellen eigenlijk. Wat is voor werk? Nou, kraanmachinist, dumpermachinist, eigenlijk alles maar machines wel. Shoveltjes heb ik wel die gewoon groenwerk wel. Ik heb in de infra wel zitten met gas en water. Ja, wel een heel proteïne eigenlijk. En op een gegeven moment ging dat mis? Ja, dat ging op een gegeven moment best wel mis, ja. Wat ging er mis? Nou ja, als je tussen 7 uur muis en 4 uur medius naar Hilversum te rijden en dan ga je op een shoveltje zitten en dan ga je tussen 4 uur medius en 6 uur jongs terug naar Utrecht. Dan pak je nog even sinds maar van 6 uur jongs tot 6 uur muis. En dan ga je vervolgens in de auto ergens sliepen en dan voor 6 uur jongs dan weer in Utrecht. Dan, ja, op een gegeven moment had ik gewoon op zulke dingen door. En dat is de jongste. Ja. Nou, ik zag aardig goed ouwe, ja. Ik heb 2 zonder inkomen zitten. Dat is een mooi eind, 2 hier. En dan echt helemaal niks. Hè. En ik in voedselbank. Nou, dan... Hoe leef je dan? Ja, vertel het mij maar. Ik weet, ja, je leven, maar dat is je het. Je leeft nog, dus de hersendier, maar hoe leef je dan? Moet ik graag in. Nou, net zo fijn in ieder geval. Nee? Wat gebeurt er dan maar, Wietse Harm? Gelukkig heb ik protte vrienden en protte meesten om je heen. Dat scheelt een heel eind. Ja. Ze zullen hier net gauw zakje. Dus ze waren afhankelijk van orenmeesken? Ja, een beetje wel. Hè. Dus ik probeer mezelf ook wel zo vol mogelijk te redden. Maar ja, dan moet ik wel eens denken wat je helemaal net zo mooi vindt. En ja, dat wordt wel over geoordeeld. Maar intussen weet men net wat voor achtergrond wat erbij zit. Weet je wel. En, nou, ik denk dat ik altijd wel een beetje, maar ik heb wel een ethisch kompas gelukkig. Maar nou ja, zeg je dat. En nu ben ik eindelijk wel een beetje dat het wel wat rustiger wordt. Dus hoe meer dat het inslagen had ik, hoe meer dat ik het in onvechtje. Dus, maar ja, het kan de andere kant op gaan. En, ik ben ook wel een beetje saai. Ik ben ook wat scruten voor de meesten om me heen en zo dergelijke. Vanwege, nou ja, ze hadden wel een mening, weet je wel. En, maar ik red mezelf wel, denk ik dan. En, nou, dat lukt ik altijd wel. Ja. Dus ja, dat eigenlijk. Maar, want de rest het er nou wel een paar keer door, dus het doet hij wel wat goed mensen ja, natuurlijk doet hij dat wat. Ik bedoel, ik ben een sociaal beest. Ik bedoel, kom op man, ik ben al geen meesten nog net. En ik ken volle mee. Ik ben net hier gezet. Ik ben er verschrikkelijk vol op het moment. Ik bedoel, ik zit hier naar de oren. En, ik bedoel, ik heb tussen de zwervers en de junkies, daar zit niet lauw, maar ik heb er haast meer van geleerd en meer respect voor die mensen dan voor de normale volk die het je voor me wil hebben. Net hier een voet vegen, hoe meer ik voor me wil hebben. Weet je wel. Ja. En wat vies ervan dat het nederig is dat er voedselbanken binnen? Verschrikkelijk. Aan de ene kant, mooi dat zij is, of mooi dat ze kennen en jammer dat zij is. Ik bedoel, ik ben er afhankelijk van, dus ik ben er blij mee. Ik bedoel, dat scheelt toch gelijk dat stikje weg voordat ik weer de boot in de verf krijgen kan of een beetje diesel in een tank of weet ik het wat. Ik bedoel, ik word hier ook een beetje warm houden. Ja. Er is niks onder het koud hier. Nou, wat dit is, volgens mij dit havermodia. Dat is ook wel gezond. Ja, is dat alweer nog op? Nou, net alles altijd, maar nou, dan ben ik altijd weer horen die ik weer ken, die werken in voedselbank helpen wat en dan deel je dat wat met elkaar. Ja, natuurlijk help je elkaar, dat zo moet dat toch hier in de wereld, of net? Ik bedoel, we werken elkaar ook een nachtje in. En zo, er is ook wel vlees en spul bij, maar ja, dat heb ik al even in de koelkast. Dat soort spul. Dus, nee, we hebben net zo slecht, ja? Nee. Het afhankelijk wezen van Bigelix een voedselbank, was dat in leven lang? Nou, nee, lauw net vanzelf, maar ik moet het wel even afwachten hoe dat gaat. Ik bedoel, sowieso is het al een beetje nou, afwachten met de hele boel hier in Nederland en het Westen. En ik bedoel,
Je weet het net wat skipstrand. Nee, ik ben net altijd afhankelijk worden. En zo afhankelijk ben ik net, maar het is mooi dat het er is. Maar zonder dat ik het denk, ja, zet er maar net doorheen. En dan vang ik wel een of zo en dan fret ik die wel op. Ja, ik zal me net afstjaren hier. Dat is een ding wat zeker is. Dat was wel weer werkje. Wel weer werken, ja. Dat hoop ik. Ik wil het toch heel graag, maar ja, dan wil ik wel een beetje ouder rijden, want dan wil ik wel eens wat te hut. Ik bedoel, de laatste keer dat ik misging, dat ik wat te hut woe. Want? Maar nou ja, ik ben ontwerp raken en dat ging via en ik hield prima naar mijn zin en dat ging best al keer. En dat waren jongens die, nou ja, die me kennen en die goed met me omgingen kennen. En dat werkte weer op een gegeven moment weer op en ik kwam er ergens los en er was al stress en nou ja, intussen ben ik voor zwaar dat die boord droeg in bloed en nou ja, dan ben ik een heel stuk weer kwijtraken, dus Ja. ja. Er kiest net een heel soort druk aan. Nee. Ja, ik ken het heel lang aan, maar op een gegeven moment houdt het wel op en ik heb zelf de grens net, zeg maar. Dat kiest in grenzen net. Nee. Ik wil het eerst al een beetje wat op een regel hebben en machine en ik neem het sowieso een beetje maar de dag, want meestal Sint-Wurg die leven volle meer in het verleden en in de toekomst dan dat ze het in de present leven, het cadeau. Ik bedoel, iedereen, hoe zo slecht hebben we het vroeger gehad of zo goed en af en toe die kant op en daar hebben. Ik ben gelukkig met hoe ik het nou heb en daar wil ik van genieten en ik zie wel weer dat skipstrand.